Lisette is een echte zwemster, zeg ik altijd. Ze heeft een hele mooie techniek. Ze mist door haar beperkingen een behoorlijke hoeveelheid kracht. Maar ze kan dat heel goed compenseren met een mooie techniek. En als je dat vergelijkt met concurrenten in haar klasse, dan zie je de klasse er wel van afstralen. Ik denk dat het zo is dat iedere Nederlander op zijn, vierde, vijfde, zesde jaar leert zwemmen. En dat we in die hoedanigheid als land een enorm potentieel hebben aan wedstrijdzwemmers. Zwemmen is een van de sporten waar geen hulpmiddelen bij toegestaan zijn. Dus iedereen gaat er naturel in, zeg ik altijd maar. En dat maakt het heel makkelijk. En wij proberen ook zoveel mogelijk samen te trainen met valide sporters. Omdat dat enorm stimulerend werkt. En wij ons wel heel goed kunnen optrekken aan valide topsporters. Je ziet ook dat Nederlandse kampioenschappen geïntegreerd plaatsvinden. Dus Marleen Veldhuis ligt samen met Lisette Teunissen in hetzelfde toernooi te strijden om de Nederlandse titel. Ik denk dat zwemmen de mooiste sport is voor mensen met een beperking. En er is in elk gat in Nederland een zwembad en een zwemvereniging. De KNZB faciliteert dat enorm goed. Elke vereniging heeft zijn deuren open voor mensen met een beperking. Dus ik moedig iedereen aan om het zwembad op te zoeken en eens te proberen om te gaan leren zwemmen bij de zwemvereniging.